heeft het eigenlijk allemaal opgericht. Hij is eigenlijk de founder. Ja, de outsider. Dat is gewoon de galerie. Oké, helaas doet hij het nu niet meer door allerlei omstandigheden. Maar ik wilde toch, en ik vind een van de belangrijkste dingen, vind ik ook wat in Amsterdam gebeurd is, dat hij deze mensen van alle kanten heeft gevonden om op de mooie schilderijen te tentoonstellen. Maar hij doet nu ook heel veel mooie dingen. Ja, daar gaat het even niet om. Ja, nee. Ja. Nee, inderdaad erg mooi. Ik vind het erg belangrijk. En helaas, nu die Hermitage is nu door andere mensen overgenomen. Maar ik vind nog altijd dat hij de eerste was en voor mij de laatste. En altijd. Ik had nog niet altijd die. Ook daar zijn tentoonstellingen. En toen ging de telefoon en toen kreeg ik Metje Blaak aan de lijn. En Metje die vroeg aan mij, Bert, ik zou het, nou ze vroeg het niet, ze zei het gewoon. Ik zou het zo fijn vinden als jij op de herdenking expositie van Fabiola, als jij dan een gedicht over hem schrijft en dat gaat voordragen. Ik zeg, wanneer is het? Ja, dan en dan. Ik zeg, nou, dan zit ik nog in Portugal, dat gaat niet lukken. Oh, wat jammer. Nou, zonde. Nou, ik ga wel verder kijken. Toen heb ik even gemaild naar haar. Ik zeg, nou weet je wat, ik schrijf hem hier in Portugal. Ik ga een primeurtje doen. Ik ga voor het eerst dat gedicht voordragen hier. Okay. Over Fabiola. Okay. Wanneer is die herdenking? Fabiola, toen ik jou zag staan in het decor van de grauwe Amsterdamse jaren 60 als een gekleurde paradijsvogel midden op de Dam, waarin weliswaar de rellen plaatsvonden, maar nooit eerder was er een kleurrijker symbool verrezen als jij, mijn poëtische Adonis uit Vlaanderen, welke een uitstraling had van een buitenaardse metamorfose, welke zijn weerga niet kende en mij jarenlang de inspiratie gaf om te dichten en te schilderen en te zingen en te dansen boven het grijze gehaktballenmilieu en de bureaucratie uit. Wervelwind, die als geuzennaam Flikker koos om de burgerij er gewacht van te doen, dat jij niet koos voor de hokjesgeest die men toen hoog in het vaandel had staan, maar waar jij op eigen wijze de vloer mee aanveegde. Geweldloos vervuld van liefde stond jij als een levend kunstwerk, als het vleesgeworden magische centrum van Amsterdam, op eenzame hoogte aandacht trekkend en inspirerend voor hen die nog uit de klei getrokken moesten worden en die later zouden gaan pronken met jouw veren. Altijd op de barricade, opkomend voor iedereen in nood. Tegen onrecht en zelfverrijking koos jij partij voor hen die als geslagen honden hun wonden likten aan de zelfkant van de maatschappij. Vervloekt werd jij door het etablissement en op handen gedragen door hen die zeiden jouw vrienden te zijn. Jij was liefde, jij was een strijder, maar bovenal ook een performer die wist hoe hij zich moest presenteren. Ja, toen ik jou zag daar op de Dam, in die grijze jaren 60 en toen ik jou ontving in de Outside Art Gallery, wist ik het zeker. Er was een nieuwe discipel geboren. Mijn naam is Cinderella, nog man, nog vrouw, zei jij zonder blikken of te blozen. En ik werd vervuld van liefde, die ik nu voor eeuwig heb verwoord met mijn poëtische pen. Gebrande pinda's! Als een evenwichtkunstenaar balanceerde ik met mijn rijk gevulde ijshoren tussen het winkelend publiek. Een parabolische vanillegelobige mix met slagroom. Likken omhoog houden en ontwijken, likken omhoog houden en ontwijken, likken omhoog houden en ontwijken. Vanuit de nozemhoek klonk een gejoel en een gefluit. Mijn aandacht aangaande de ijsbol verslapte bij het zien van een der grootste fenomenen door mijn kinderogen ooit aanschouwd. Ik zag... mijn allereerste minirok. Ja. Daar liep zij, de giletto hakken klikkend op het asfalt. Mijn jongensblik priemelt als de pas gelanceerde Sputnik in het van Ruwswerde opgetrokken rokje. Haar heupen bewogen zich van links naar rechts, van links naar rechts. Likken, omhoog houden en ontwijken. Van links naar rechts, van links naar rechts. Likken, omhoog houden en ontwijken. De neus van mijn Pinocchio-schoen bleef haken achter een putdeksel. De ijsbol vloog richting een harige cameljas en droop zoals het nog nooit gedropen had. De nieuwe dijk was in zwarte nevelen gehuld. De pindabrander verloor zijn laatste portie uit het oog toen de minirok passeerde. Aangebrande pinda's! Aangebrande pinda's! En ik zag mijn allereerste minirok langzaam in rook opgaan. Dit is de tango, van de nacht. Dit is de tango, van de nacht.
Mensen trappen mensen in de goot. Mensen slaan, mensen slaan, mensen half dood. Dit is de tango, van de nacht. Dit is de tango, van de nacht. Zoekend in het overschot van vuil en ander drek. Zoekend naar een doos, een portiek als slaapvertrek. Tango, dans van de ontzielden. Tango, dans van het systeem. Mensen trappen mensen in de goot. Mensen slaan, mensen half dood. Dit is de tango, de tango van de nacht. Het is de tango, de tango die u wacht. U ontloopt hem en ontziet hem. Ja, die tango van de nacht. Maar gedanst wordt hij door een ieder. De tango van de macht. De bomen. De bomen dromen, zuchten, kreunen, staande in het grote woeste woud van kieren, knieren, tieren hun kruinen. Dieren rennen schurkend door struiken, gnuiven, schuren, rennen, ruiken, waaiende winden, mossen, schorsen, krakende takken, zwiepen, piepen, grassen, pollen in spleten, de schimmels, de zwammen, de netels. Het bos ademt in, ademt uit, ademt in, ademt uit. Ademt in, ademt uit. Gaat het gieten en hozen en waaien en donderen en bliksem en regen en wind. Van soppen en sompen, de wormen uit gaten. De maden, de kakkerlakken klakken. De takken verzakken, bladen verkleuren van huiver en rillen. De bomen die trillen hun vocht uit de takken. Het bos ademt in, ademt uit, ademt in. Ademt uit, de bomen dromen, zuchten, verzakken, bladen verkleuren van huiver en rillen. De bomen die trillen hun vocht uit de takken, in prachtige kleuren, in beelden verstild. Zie ik jullie lopen, over een plein. Zie ik jullie lopen over een plein met heel veel marktkramen. Zie ik jullie lopen over een plein met heel veel marktkramen, met allerhande handel. Onder een pimpelpaarse hemel vol zwarte vogeltjes die gekleurde balletjes schieten, die door de lucht vliegen. Terwijl jullie met grote tassen bezig zijn om alle jassen, truien, bonte mutsen, horloges, pornografische lectuur, gereedschappen, langspeelplaten, oude radio's, schilderijen, speelgoedborden, theepotten, voorzien van prachtige kleuren te verzamelen en op te kopen voor een scheet en drie knikkers. Zie ik jullie lopen over de grachten door de straten van Mokum, terwijl een karavaan van dinosauriërs, carnavalwagens en raad van elfen, kabouters, trollen, B-artiesten, clowns, op hooggeslagen geel geschilderde nijlpaarden, koningen en prinsessen uit andere werelden, marsbewoners en al wat niet meer, in explosie van confetti hun kunsten vertonen en de toeschouwers ogen krijgen als schoteltjes zo groot en er van alle kanten symfonieorkesten klinken die zich laven en laven aan de baganaal van spirituele punica oasis en er uit de hemel duizenden en duizenden kooplieden nederdalen om aan de toegesnelde voorbijgangers hun waren te verkopen, dan weet ik nu zeker waar jullie uithangen. Of het ongelofelijke, inspirerende, prachtige, imposante, gezellige, kleurrijke, aantrekkelijke, erotisch, pornografisch geladen, excentrieke, bovennatuurlijke, overweldigende, fenomenale Waterloopplein! Dank u.